Er is ook volop drokte boeten de baan, maar uiteindelijk gaat het hierom. Het ijs. De reetrieders trainen vanmorgen voor het laatst op de ijsvlier van Tialf. Die zullen er goed bij lezen. Wat minder positief is de luchtdruk. Die is bot omheen gaan en daar word je als ijsmaster net zo blierd van. Als de duvel mij speelt, hij gaat van nou juist weer sky high gaan. Zo, we moeten net groter meidje dan het is. Luchtdruk is luchtdruk. Hoe hoger de luchtdruk is, hoe minder het rieten wordt. Maar dan moet je, wij als Tialf moeten gewoon zorgen dat er goed ijs weer. En daar binnen ze druk mee aan de gang. De koers zullen er dit weekend waarschijnlijk net in zitten. Om de omstandigheden voor de reetrieders pittig binnen. Het zou heel raar zijn dat er nog baankoers rieden zou worden, zeg maar. Maar goed, bij de NK hebben er dichtbij zitten, bij een paar baankoers. Dus ja, we zullen het wel. Let ons verrassen. Dat geldt ook voor de fans, die twee manmachtig naar Tialf komen. Er is zelfs een extra tribune gebouwd, waar er goed 200 mensen meer komen kennen. DK's dworje onder mij snijden, al ziet de eerste supporters de familie al betiet kleer voor.